Ontsnapt aan de drukte van de stad, heb ik het land verlaten. Het eindeloze water brengt mij rust, zonder gevaren. Maakt zich meester van mijn lichaam en mijn geest. En van verliefdheid wil ik schreeuwen als een beest. Gloeiend hout, rode wijn en jij. Zonder haast, zonder vragen, het wordt eindeloze dagen. Gloeiend hout, rode wijn en jij. Harde wind en regen op de ramen. Gevoel van warmte en koude tegelijk. Kijk ik uit naar de dagen die gaan komen. Jij en ik in de wereld, onze dromen. Gloeiend hout, rode wijn en jij. Zonder haast, zonder vragen, het wordt eindeloze dagen. Gloeiend hout, rode wijn en jij. Kan er iemand zonder liefde? Het is de zuurstof voor de ziel. En jou alleen hier op dit eiland, voor ik ben vrij, maakt me blij. Gloeiend hout, rode wijn en jij. Gloeiend hout, rode wijn en jij. Zonder haast, zonder vragen, het wordt eindeloze dagen. Gloeiend hout, rode wijn en jij. Gloeiend hout, rode wijn en jij. Gloeiend hout, rode wijn en jij. Gloeiend hout, rode wijn en wij. Als ik nu terugkijk, kan ik alleen maar constateren dat alles gewoon is gegaan zoals we het bedoeld hadden. Het concert op zich was gewoon, ja. Ik had het niet beter kunnen doen. Ik heb daar heel relaxed en fijn gevoel over. Ik heb ook niet dat ik terugdenk dat ik denk, oh, had ik daar maar dit of daar maar dat gedaan. Nee, dat is helemaal prima. Heb jij dat ook? Ja, wat me verbaasd heeft in positieve zin is dat de reacties op de boot waren al astronomisch. Ja, was Ook van de heel gaaf. eilanders. Maar wat me nog meer verbaasd heeft is de massaliteit waarmee mensen hebben aangegeven aan ons hoe goed ze het vonden en hoe ze hebben genoten. Daar had ik natuurlijk wel wat van verwacht, maar dat het bijna unaniem is, dat er bijna geen één zei van oh, wel leuk. Je hebt altijd wel een azijnzeiker ertussen zitten, maar die hebben we nog niet Hebben wij nog niet ontdekken. meegemaakt, we zijn er nog niet tegengekomen. Dus in die zin ja, ben ik blij verrast als ik achteraf kijk over hoe immens de reacties, hoeveel reacties ook, ongelooflijk veel reacties. En ook van mensen waarvan ik absoluut geen idee had dat die naar het concert zouden gaan. Heb ik ook wel dat ik dacht, was jij er ook? Was jij er ook? Hoe dan? Hoe dan? En dan Wel gaaf. Ja, superleuk. Heel bijzonder. Ja. Achteraf denk ik dan, het heeft ook een club mensen naar die Ziggo gebracht, op een of andere manier, die niet bij die vorige concerten zijn geweest.
een nieuwe club. Ja, dat denk ik ook. En ook die... maar Ook die er ook, niet één gemist hebben, die hebben natuurlijk ook, ja, die ook zijn er heel veel geweest. honderden, duizenden, ook een paar duizend die natuurlijk elke gig van ons meegemaakt hebben. En wat ik ook wel veel heb gehoord, dat er waren ook best veel kinderen die natuurlijk bij al die andere concerten die er helemaal niks van mee hebben gekregen, die allemaal er ook nog niet waren. Want laten we eerlijk zijn, het is Ahoy is natuurlijk gewoon wel echt heel lang geleden. Ja. En dat was voor hun allemaal de eerste keer. En die mochten ook, ja, het was natuurlijk allemaal geregeld. Hè? De bussen die gingen heen, terug. Dus ook heel veel ouders die hadden zoiets van, ja, doe maar. Want je wordt, het is net een kinderfeestje, je wordt gehaald en thuisgebracht. Dat was qua opzet natuurlijk parallel aan Ahoy. Naar Ahoy met de bus heen, met de bus terug 's nachts, met de boot terug 's nachts. Ja. Dus er waren heel veel overeenkomsten met waar die ouders hun verhalen op gebaseerd waren. Dat was eigenlijk hetzelfde stramien. En voor die kinderen, voor die nieuwe generatie, was dat dan ook een bevestiging. Het klopte. Het verhaal was niet verzonnen, het was echt zo. Ja.
zelfvertrouwen, een bevestiging. Als mens, als het gaat om doorzetten, vasthouden, blijven geloven in datgene wat je doet. Ook op momenten dat je echt denkt van jongens, waar zijn we aan begonnen? Is dit echt leuk? Want die momenten heb je gewoon. Dat zeg maar, dat zag ik dan, zoals ik kijk er achteraf op terug, na het einde van test zitten er nog 3. Dus dat je toch iedere keer weer het voor elkaar, wel weer die spirit of zo erin te houden. En dat als je maar hard genoeg werkt en echt hard genoeg bijt en blijft vertrouwen, dan lukt het dus ook gewoon. Kijk, niets gaat vanzelf. En dit is gewoon een bevestiging van als je echt, als de wind het hardste tegen zit, moet je eigenlijk nog harder duwen. En nog harder voorwaarts en dan komt het dus goed. Toch? Ja. Of is dat Nee, ja, gezegd? ik denk dat Dat heeft het voor mij. Ik geloof nog meer in dat in het door. En jij zat natuurlijk heel erg met de vraag, kan ik het aan? Nou, Ja. het heeft voor jou in ieder geval gebracht dat je bewezen hebt dat je het aan kan. Ja. Dus, nou, noem dat maar geen winst. Het is natuurlijk niet niks van 5 vierkante meter podium naar Ziggo Dome. Ik vond het heerlijk, die ruimte. Ik ben natuurlijk helemaal geen ruimte gewend. We staan altijd op een heel klein stukje en dan doe je natuurlijk je ding. Daar ben je aan gewend geraakt. Maar om gewoon grote passen te nemen, om gewoon ik denk dat ik Heb ook lange benen, hè? Ik heb bij elke centimeter van het podium heb ik denk ik wel aangeraakt, ongeveer. Waar ik kon lopen, ben ik geweest. Ik heb dat als heel een enorm gevoel van vrijheid heeft dat mij gegeven. There's a stream from the mountain, find its own course. There's a seagull in flight, and its soar. Across the boundless blue skies, over the shoreless sea, there's dance on the wave, dolphin songs over reefs. He's alright. Somebody told me there's a leaving the way. There's the in the morning on the new boat season spring. Somebody told me it's the right to be free. Like the wind in the waves, free for you and me. Somebody told me. There's a window that opens your eyes to the view. There's a town full of light, mountains misty and blue. There's a ship in the yacht, gliding into the sea. It put his soul and heart, named it Liberty. He's alright. Somebody told me he's leaving the way. There's dew in the morning on the new boats in spring. Somebody told me it's the right to be free. Like the wind and the waves, free for you and me. Somebody told me. There's the young couple dancing, the tightest embrace. There's an old couple watching, smile on their face. Faces wrinkled and aged, but their eyes shining bright. The choices they made, they knew had been right. Everybody! Somebody knows there's a leaving the way.
think makes a man so. No life without freedom, there means and a goal. Somebody told me there's a leap in the way. There's dew in the morning on the new buds in the spring. Somebody told me it's a right to be free. Like the wind in the waves, freedom for you and me. Somebody told me. Somebody told me. Okay, are you ready? Think before believing. Think before you choose. There's so much more that you can lose. Think before you swallow. Think before you eat. Know what it is you really need. Oh, oh, scary world, I know you're trying to fool me. Oh, scary world, I know you're over me. Oh, scary world, I know you're trying to fool me. Oh, scary world, I know you're over me. Read before you hate them. Read before you judge. Don't you spare another man's words. Read before you listen. Read before you hide. It's only you who should decide. Oh, oh, scary world, I know you're trying to fool me. Oh, scary world, I know you're overruled me. Oh, scary world, I know you're trying to fool me. Oh, scary world, I know you're overruled me. Live before you start acting. Live before you reject. Just know the fiction from the fact. Live before you follow. Live before you ignore. 'Cause you're not a going home. Ladies and gentlemen, Mr. Typhoon and Mr. Freeze. Oh, oh, wat een wereld. Laat me verzachten, dan klem me deros. Alles is anders alsof het meer wordt. Zoveel meer alsof het tegen je keert. En je weet het, en je voelt het, en je weet wel wat er is. En je vraagt wel, en je praat wel. Je bedenkt je, wat is er mis? Maar wat is dit niet? Ik heb Scary World samen gedaan, eigenlijk met Typhoon en met Freeze. Ja, twee rappers wil ik het eigenlijk niet meer noemen. Dat is natuurlijk niet alleen maar rap wat ze maken. Rap, hiphop. En twee hele dierbare vrienden eigenlijk. Vinden heel veel mensen ook wel, vonden ook wel dat verrassend. Waarom is het dan weer verrassend vinden, vind ik dan ook wel weer verrassend. Want ja, waarom niet? Je hoeft niet per se heel erg van dezelfde muziek te houden of exact hetzelfde te doen of je in dezelfde scene te begeven om dit soort dingen, zeg maar, samenwerkingen te hebben. Maar Typhoon, Glenn, die heeft, nou ik denk dat het inmiddels alweer een jaar of 6, 7 geleden is dat hij een deel, heeft hij hier opgenomen in de studio, dat was tijdens Oerol. En Oerol die moest dus voor hem een plek zoeken waar hij aan zijn plaat kon werken. Dat was Lobby Dabassi toen al in die tijd, was hij toen al mee bezig, heeft hij natuurlijk jaren over gedaan. Toen elkaar ontmoet en er was een enorme klik, persoonlijk. Leuke gesprekken, toffe gesprekken. En hij zat toen best een beetje in een lastige periode in zijn leven. En toen heb ik tegen hem gezegd van joh, als jij je hier relaxed voelt, waarom kom je niet vaker? We hebben een studio waar we eigenlijk veel te weinig gebruik van maken. Er zit een appartement bij. Kom lekker naar ons toe. En zorg, ik zei toen, zorg gewoon dat je schrijft, dat het doorgaat. Dat je wel blijft
Dat je niet laat ophouden door allerlei moeilijke dingen in het leven, maar zorg gewoon dat het blijft draaien, zeg maar. En dat heeft hij toen gedaan. Hij is ontzettend veel geweest in de periode. Heeft heel veel geschreven en was hier gewoon eigenlijk een beetje aan het pannenkoeken bakken en aan het chillen, tot rust aan het komen. Plaat maken, zijn band is een paar keer geweest. Ze hebben hier verschillende tracks opgenomen. Ging weer terug, dus dat was een beetje zo af en aan. En in die jaren dat hij dus met die plaat bezig was, hebben wij gewoon een hele bijzondere, gave vriendschap opgebouwd. Ja, die ik niet meer uit mijn leven kan denken. Dat zit zo diep en dat is zo close. De hele wereld die is gek geworden, ze houden alles in de gaten. De hele wereld de trajectcontrole, ja volgens mij moeten we praten. Want de hele wereld die is gek geworden, ze houden alles in de gaten. De hele wereld de trajectcontrole. Ik doe wat ik wil, dat is geen doel maar het doel naar succes. Doe mij er nog geen van hetzelfde, want de hele wereld is zo gek. Maar als het een spel is dan ben ik erbij, sterker nog dan ben ik nergens erbij. Ik heb de tijd om te doen wat ik wil, ik zeil aan de wind van de werkelijkheid. Oh, scary world, I know you try to fool me. Oh, scary world, I know you overrule me. Oh, scary world, I know you try to fool me. Oh, scary world, I know you overrule me. De hele wereld die is gek geworden, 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 de hele wereld die is gek geworden. Scary world. Scary world. Such a scary world. Typhoon is hier dus heel veel op de Schelling geweest. En dat waren heel Schellers veel. kennen hem ook hoor. Hij is hier ook een soort van bekende geworden. En dat geldt voor die andere jongens ook die hier allemaal hebben opgenomen. Ja, die komen dan vaak, die komen in de kroeg, die drinken een biertje en doen een hapje en Oerol. een bakje koffie, oerol. Dus voor heel veel mensen, denk ik, de mensen die in de Ziggo Dome geweest waren, was dat een heel logisch gevolg van de dingen die we in de afgelopen jaren hebben meegemaakt met elkaar. Here we go! Ik ben geboren en geschitterd als dan gelijke realiteit. Kom op me los van mijn persoon, die loopt geen eens bij. Ik ben die persoon, maar die persoon is mij niet. Mijn universum, een projectie van wat ik gewend ben te zien. Zijn is blessing. Zonder de pijn van het niet bereiken van je bestemming. Zonder afstand of tijd, dus weer zoiets van wat herinner jij. Mijn brein is een tape in een tape-deck op de kies voor mijn programma. Zag tot ik mijn laatste rustplaats zie. Tot ik mijn laatste rustplaats zie. Tot ik. Tot ik mijn laatste rustplaats zie. Op dat slot op het water, nog één blik naar een zinkend van kool. Lichaam in de mis. Ik ben gekomen, mijn man, hij mag maar brengen. Het wel met een nonchalance van een kind die zondags met een bal tegen de garage aantrad. Ik wou vluggen, lopen overheen. Ik krijg een kogel met mijn naam erop. En het onderschrift blijft daar met je iets voorstelt. Ik hoor je wel, maar stel je voor dat ik aan die ijs voldoe. Blijven we allemaal eiland doen. Zie wat de man met zijn rijns gaat doen. Denk op het schommen, met mij gaat het goed. Typhoon van de blok altijd goed. Oké, leef een beetje. Maar spijt, is er nog ruimte, tijd genoeg. Hey, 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 Dames en heren, onze grote vriend, Hessel! Ik oost wat ik saai, ik ontwikkel wat ik draai. Pure vreugd wat ik verschaf, kom met me dansen op mijn graf. Oh jee. Ik oogst wat ik saai en ik ontwikkel wat ik draai. Pure vreugd is
is wat verschaf. Kom met me dansen op mijn graf. Ik ben gekomen om aan het mag maar breng het wel bij de roze land. Van een kind die zondags met een bal tegen de garage aantrap. Ik wou bruggen, loop overheen en krijg een kogel met mijn naam erop. En het onderschrift blijft daar en je iets voorstelt. Ik hoor je wel, maar stel je voor dat ik aan die eis voldoe. Blijven we allemaal 11 bewoners, zie wat de man met zijn reis gaat doen. Ik heb een school, maar met mij gaat het goed. Typhoon van de pakken tijd goed, oké, leven een beetje. Voor spijt is er nog ruimte, tijd genoeg. Hey, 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 Ik oogst wat ik zaai, ik ontwikkel wat ik draai. Pure vreugd wat ik verschaf, kom met me dansen op mijn graf. Ik oogst en ik zaai, ik ontwikkel wat ik draai. Pure vreugd wat ik verschaf, kom met me dansen op mijn graf. Oké, here we go dan. 2 handjes in de lucht, iedereen. We gaan er een Schellingen-feestje van maken. En we hebben jullie allemaal nodig. Lieve mensen, gaan we springen hier of wat? Zijn jullie er klaar voor? Skilgen! 3, 2, 1. Ik denk wel dat wij snel verveeld zijn. Nou ja, We maar willen snel, we willen wel, we hebben het wel nodig. ik wel. Ja, en jij ook. Ik Ja, ook. jij bent ook heel snel. Jij hebt ook, ja. Als er niks is, als er niet iets op poten Verzinnen staat we waar je wel dan van wakker kan liggen, dan moet er eigenlijk wel iets verzonnen worden waardoor Ja. je dan even goed nog... Wakker ligt. Wat ik echt bizar vind ook, aan mezelf en ook aan jou, Een soort masochisme is dat, lijkt het wel. dat je dat toch leuk vindt. Dat je dat dus toch af en toe heel erg kloten schijnbaar, voelt. ja. We hebben niet het gevoel van oké, we hebben nu dit concert gedaan en nu is het klaar. Nee, er borrelt van alles. En Smaakt naar meer. Dit was het. Meer is het niet. ik ben heel blij. Ik ben blij dat het voorbij is. En dat het allemaal goed is gegaan. Ik ben één grote berg dankbaarheid. Dat is eigenlijk alles.